Hoi, ik ben Pieter Paul en ik wil je graag wat vertellen over mijn bacheloropleiding. Bestuurskunde aan Tilburg University. Maatschappelijke problemen zoals de woningnood, de klimaatcrisis en de enorme kosten voor de zorg zijn complex. Bij het oplossen van die problemen is samenwerking tussen de overheid, burgers, belangenorganisaties en bedrijven noodzakelijk. Bij bestuurskunde leer je kritisch nadenken over de rol van de overheid en die samenwerking. Je houdt je bezig met actuele issues in de samenleving en je wordt getraind om vanuit meerdere perspectieven daarnaar te kijken. Juridisch, politiek en sociaal, omdat je alleen zo die issues ook echt kunt begrijpen en aanpakken. Je leert snel schakelen tussen deze invalshoeken, want de opleiding is opgebouwd uit 6 doorlopende leerlijnen. Recht en maatschappij, beleidsvorming, bestuur en democratie, publieke organisaties, onderzoek en vaardigheden en een leerlijn met basisdisciplines, zoals economie, sociologie en politicologie. In je eerste jaar maak je kennis met de basisinzichten uit de bestuurskunde. Hoe komt beleid tot stand en welke rol speelt macht daarbij? In je tweede jaar krijg je ook vak uit iedere leerlijn en is er aandacht voor de praktijk met een verplichte stage. In je derde jaar ga je aan de slag met je bachelorscriptie en is er een cursus waar je voor een echte organisatie een onderzoeks- en adviesopdracht uitvoert. Je kunt er zelfs voor kiezen om een half jaar in het buitenland te studeren. Binnen de opleiding bestuurskunde oefen je continu met vaardigheden die belangrijk zijn voor een bestuurskundige. Zoals onderhandelen, debatteren en het schrijven van heldere teksten. Onderhandelings- en communicatievaardigheden oefen je onder andere via spelsimulaties. Dankzij de focus op wisselwerking tussen de overheid en andere partijen heb je een breed beroepsperspectief. Zo kun je aan de slag binnen de overheid, provincies, gemeenten, ministeries, maar ook bij de zorg, onderwijs of adviesbureaus. Als jij wil bijdragen aan een betere samenleving, houdt van discussiëren over politiek en maatschappij en problemen van het meerdere invalshoeken bekijkt, dan is deze opleiding perfect voor jou.